Ja, we gaan naar Azerooi. De grote prins staat voor mij. En we zijn natuurlijk heel benieuwd. Wem is dit? Luc Hoks, Luc de Tweede van VV De Nachtegaal uit Azerooi. Ja, de Nachtegalen. Ook een heel bijzondere vereniging. En die hebben jubileum. Ja, absoluut. Want wie lang bestaan ze? 66 jaar. 6 keer 11. Ja, 6 keer 11. Heel bijzonder. En dan in dat jubileumjaar mocht u prins zijn. Ja, fantastisch. Dennis, kameraad van mij, die vroeg mij en ik zeg vol gas erop. En ja, dus u zit al de beste tijden erop en af. De heb ze al met gemaakt. De stem die ligt al in de bag, dus Dat is al kwijt. ja, dat was superleuk. Maar dat is wel heel bijzonder om dat allemaal met te mogen maken. Zeker, en dat doen we samen. Dus, Een bijzonder dorpje, ik mocht er zelf wonen. Fantastisch om dat met te mogen maken met zoveel mensen in Azerooi die de nachtegalen een goed hart meedragen. absoluut. Ja. Een hele schone nachtegaal heb ze ook vast, zie ik. Ja, en een prachtige ketting. Heb ze ook nog wat speciaals omdat het 6 keer 11 is? Of is dit... Alles staat in het teken van de 6, dus we zien ook hier samen eind succes. Hè? Dus voor de mensen die het gezien hebben. Dus alles ga je om 6 gooien en dat doen we samen. Dus, Prachtig. Wim Bussen, wat is zijn dagelijks leven? ja, Luc woont samen met Loes, 2 kindjes. Ik ben consultant bij een bedrijf, helpen we andere bedrijven om het beter te werken. Welk gebied dan ook. En ja, dat is het eigenlijk wel. Heb ze hobby's? Voetballen gaat minder worden. En tennissen op maandagavond, en dat is het wel. En buizen. Ja, natuurlijk. Ja. Tegenwoordig kennen dat alle prinsen volgens mij. Hè. Wim hebben ze allemaal neven staan, want dit is een schoon gezelschap. Ja. We zijn ook met 6, hè. Dat hoort er natuurlijk ook bij. Tom is er vandaag niet. Dat is Rick Seuntjes, een goede kameraad. Michael Heber, aardprins Michael. Voorzitter van de Kidzule. Ja. Of ja, vicevoorzitter nu dit jaar. En aardprins Dennis ook van Nachtegalen. Fantastisch. Ik ga meteen beginnen als adjudant, want Wim Bustig. Ja, Rick Seuntjes, 33 jaar. Oude Azerooi, je hebt me dat gevraagd. 11 jaar geleden mochten we dat samen doen met Dennis. Dat staat al. En nu met Luc, dus ervaring zat met die man. Ja, dat zou ik zeggen, ja. Fantastisch. En hier een aardprins. Ja, Mike Leeuwer. Ook 33, 34 al, hè? Kijk, heb ze verteld, hè? Weer zal aaier. Ja, hoe is het bij u steeds, hè? Ja, aardprins, dus weet een beetje wie het geeft, hè? Ja, met zo'n zoep naast, weet wat je verwachten dan, hè? Ja, hij doet het neven zich staan, hè, dan wat dat betreft, of niet? Ja, je moest de klappen van de zweep op kunnen vangen. Dus je moest ook een paar potige mender bijpakken om dat te kunnen draaien. Normaal is het woord bij de nachtegalen. Ook nog heb ik dit jaar gelukkig wel af kunnen staan. Want meestal gaat het op let vanavond niet meer zo goed. De stem heeft ook wat gelegen. En normaal kan zich een beetje op achtergrond haaien. En nu helaas niet. Dus, Ja, helaas. Volgens mij vindt ze het geweldig. ja, ik vind het hartstikke schoon. Ik heb hem zelf mogen vragen vanuit de Prinsencommissie. Maar ja, toen zei er ook ja, alleen als ze het zelf ook gaat doen. Ja, dat kan ik niet. Ja, dat kent ze geen nee zeggen. Nee, ja, zoals jij zelf al zei, met 11 jaar geleden de voort nog een shirt. En dan duidt ze dat fijn voor de terug. maar zeker terug. Schoon. Ja, en dit is een beetje vreemd dit jaar. Ja, een beetje ja. Maar toen woont ze in Azerooi. Ook dat ja. Dus dat valt nogal met. Ja, maar ik moet wel zeggen, Luc was eerst. En daarna ben ik pas gekozen als voorzitter, dus ja. Dat was een streepje veel nu. Ja, dan ga je ze dat ook niet weigeren. Nee, absoluut niet. En ook toen heb je kennis, want ook toen ben prins geweest. Dat klopt ja. In de 24 ben ik prins geweest. En toen sting Luc ook even mee. En dan duist ze dat ook terug. Uiteraard. Ja. Dit kent zo ook iedereen aanrooien, of niet? Zeker, absoluut. Ja. Ik zou zeggen, mannen, hele schone vastelavond. Succes! Hè? Want het is een heel schone vastelavond. Het is hevig, het is krachtig. Maar dat kent je met zoveel man wel aan, zou ik zeggen, of niet? Tot slot in de spreuk nog. Samen eind succes. Samen eind succes. Samen eind succes. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Hotel en Grand Café De Pauw.